Brege Iepen, Brege Ticht. Hoe leefbaar is een dwarp? Hier is het oude Twars, Tom Tom. En hoe gaat het verder met de mol? Dat alle zien. Wergeer, docht het! Maar Cor, wat zit hier? Ja, nou, dat zal ik krijg even vertellen. Juster had hier een hele grote delegatie was van de gemeente. Ja, zelfs een draaiorgel stond je te spelen, geweldig. En de baas van de gemeente, die had mij deze prijs ombeend voor de beste korket van Friesland. Nou, daar ben ik dan wel een beetje trots op. Maar toen we thuis kwamen, toen zei de vrouwtje mij, is dit nou net het hechtepunt om er eigenlijk maar op te houden? Nou, dan gaan we de envelopes even in maken. Nou, daar zie je niks meer in dan een etentje bij de snackbar. Maar ja, als je ophouden willen, zal het dan wat centen komen maken. En in één skeert mij in het zin dat ze verleden week een jasje van Michael Jackson verkocht had voor 1,3 miljoen euro. Mijn vrouw is voort naar de zoldersketten, had mijn trouwjasje naar beneden hellen. En uit huiselijk berieën hebben wij besloten om daar 1 miljoen voor te vreden. Nou, ik denk, hier hing het er. Hij is direct op marktplaats. Dus ik zou net al te lang wachten, want ik denk dat er samen voort is. Aan tafel Thomas Kamsma, bewenner hier aan het wetter. En Reiner de Jong, veehouder, maar ik nog recreatie-exploitant. Beide heren hebben een mening over de Brege en die mag ze hier ventileren in het debat. Elk krijgt een minuut. Te beginnen met Thomas. En hier bij Brege zou van economisch belang wezen voor werken. Met alle respect, maar dat is compleet nonsens. De werkster Veert had geen enkele economische functie meer zonder te de meestroede hier is. Iedereen die terug werken varen wil, had geen enkele mogelijkheid om aan te lezen. Het is of particuliere groen, of het is te smel. Alleen nog aan het eind had er mogelijkheid om aan te lezen, maar er komt de stenen meestroede ik alweer op uit. De stenen meestroede, daar luidt het economisch belang. Die loekt wel toeristen, breed vaarwetter, mooie onderleesplakken. Dat ik mooi in Tichte Brege, blote toeristen echt welkom. Sterker nog, in Tichte Brege had een economische impuls. En ik doe al op kano's, sloepjes en dat soort van boordjes. Die waren nog net terug werken, bang voor confrontaties met de cruises. Maar dat de Brege in geticht is, nou, dan weten ze werken wel te vinden. Stek vervolgens het vrijkomende geld in de Brege naar de Voudering. En dan hebben we hier best een prachtige route naar de oude Veen. En Tichte Brege had dus alleen maar voordeel. Dan had ik dan nog eens gaan hoe de nooideel van hier in Brege. En ik neem, er zijn gevaarlijke situaties met de cruises. Gevaar van Lietse Been. Die zwemmen in de veert. Skeer onder walbeskoeing. En dan heb ik nog oerlijst in de tuin terug de dieseldampen in skippen en Duitsers die erop. Een prachtig scheisse is Thomas. En dat het brandt voor de mat. En de minuut is Aron. Mooi peteer. En we gaan verder met Reiner. Nou breekt het niet op. Dat ik zo'n verhaal heb. Dan hebben we hier al zo'n 4 jaar een Brege in het centrum van het dorp. Het is gewoon een oneervol voorstel was het ook. Het is verkrachting eigenlijk van het dorp. De Brege is dus klappend hard en de veert is ben de hieren van ons. Het zou kretsen wezen of soort een beleid wezen, maar dat de varen wij net met het dorp komen. Want het is al heel net zo. Als je naar Grouten gaat, uit Leeuwtwaai, dan je de stenen meesterroute, wat doen ze? Ze krijgen de boten in het dorp. De Galle Brege koen ze omheen varen, maar dat doen ze net. Ze moeten eerst in teruggrauwen. En de stenen meesterroute houdt er helemaal net op. Waar hel is hem terug in? Juist, net op het PM-kanaal, maar terug Akkerum. Nee, de vaarweg, het dorp is veel het belangrijkste. Alle dorpen in Friesland doen hun best om het vaarwegen net ondersluiten te wijzen. En dan hebben we hier eens een keer een prachtig, en dat zo'n eeuwen, een vaarweg. En dan zullen we die samen in die end dicht gooien. Een prachtig peteer, Reiner. En keurig binnen de tijd. Maar we wel zeggen. We hier net verwachten. Er zijn natuurlijk instellingen hierin. Reiner, ik hier Thomas zeggen dat als de Brege dichtgaat, je volle meer vaarverkeer komt. Nee, ja, kano's. Maar dat is dan al heel de bedoeling net. Dat is de bedoeling dat krijgt. Het was vroeger altijd dat de stenen meest direct deel koen. En het is helemaal niet zo dat je meer vaarverkeer komt dat de Brege dichtgaat. Dus uiteindelijk, zoals je beide kano's ken je prima terug de veert en grote skippen kan je dagelijks wel passeren. Thomas, ja, dat weer die standpunt enigszins, Jerik. Reiner, Jerik, wat oors zeggen, als in vergelijking met Grauw, met Akkerum. Het is juist het klappend hart van een dorp en die boot niet moeten juist wel terug de veer. Ik wilde een klappend hart houden, alleen dan maar wat lietsere boten. Deze grote boten die verstoppen het alleen maar als het haast over de bloedvaten van.
Nou, dan krijgt werk een hartinfarct met de boot niet in Sint-Wurg. En dan slept het dicht. En dan slept er echt dicht, ja. Juist. Heren, bedankt. En wij gaan verder naar Lutz Jacobi. Want die heeft natuurlijk ik wel een mening over de Bregen. Lutz, welkom. Ja, een stukje peteer over de Bregen, dat beginnen we misschien straks even mooi. Maar laten we eerst eens even wat oors nemen. Dan neemt hij zelfs het groenste Kamerlid van de PvdA. Wat mag ik me daarbij voorstellen? Nou, ik ben net alleen nog groenste Kamerlid van de PvdA, maar ik van de Nederlandse politici. 4 jaar achter elkaar ben ik genomineerd voor groenste politicus. En 1 keer ben ik het ook echt geworden. Oude hier ben ik weer de second best. En dat, mooi. En die nominatie die krijg je voor je inzet voor landschap en goede natuur, goed platteland. Dus alles wat groen is. En dat is die portefeuille, ik wil wat volgens mij ook. Ik heb 2 prangende vragen nodig. Halbe Silstra, die het haast theater uit de nota schrapt uit de Rijkssubsidie. Wat vies daarvan? Nou, dat vind ik heel waardeloos. En als je zeggen naar de redenen ervoor, dan kan je direct wel stoppen. Oké. Want wij binnen als Friesen hebben we een tweede Rijkstaal. Er zijn verdragen voor sluiten. En geldt trouwens ik voor Omroep Friesland en ik voor theater en ik voor ons onderwijs. Er zijn alle verplichtingen van de staat Nederland, onze Rijk, onder de provincie, om dat in stand te houden en daarvoor te betalen en er mogelijkheden voor te doen. Mooi, en dat is een mooi pleidooi, Lutz. Maar zo is hier een prachtige column te beter brengen over de leefbrunst van een dorp. En ik wil u graag nodig rond te Jan om met de column te beginnen. De column van Lutz. Mijn dorp Wergen is omringd met wetter. De bregen binnen voor mij het symbool voor de leefbaarheid van het dorp. Terug de bregen kunnen wij bij elkaar komen. En doen we de dingen met elkaar. Leefbaarheid is met elkaar willen maken. Met elkaar sporten, bijpraten, toneel, cabaret, muziek, neem maar op. Vooral onze protte verenigings en de contacten tussen onze verenigings, die houden de basis voor de leefbaarheid van ons dorp. Leefbaarheid is echt zorg voor elkaar hebben. In ons werk hebben we nog een dorpswinkel, een dorpshuis, een eigen theater, de Bittler, 2 kerken, een slachter, een bakker, een fietswinkel, een hobbywinkel, een squalle, een blommenwinkel en zelfs een broodwinkel. En ik nog een high-tea gelegenheid en ons café. Het dorp leidt er goed bij. En al deze verzinnings, die moeten we koesteren. Maar uiteindelijk wordt de leber iets maken terug de mensen die er waren, terug us. Dat is de reden van mijn verhaal. De mensen, jaren, die zetten zich in voor haar dorp. En we binnen grutsk op het dorp. Net de verzinningen, net de oerheid. Maar wij, de mensen, zwagen ervoor dat ons dorp gezellig is. En dat we daar leefbaar wijnen kennen. Els dorp is verschillend. En ik vind, als PvdA-wordvierder plattelandsbeleid in de Tweede Kamer, dat daarvoor de mensen zelfs de ruimte hebben moeten. Om te bepalen wat goed is voor ons dorp. Wat de mensen zelfs dat opbrengen kunnen, daar moet de oerheid bij helpen. De oerheid is er voor de mensen en voor de verzinnings en het geld wat we nodig hebben. Net voor oordingen. Zeg maar ons basisverzinnings, zoals het dorpshuis. Mijn wens is dat de oerheid en de bewoners van het dorp maar een soort van contract opstellen voor dit dorp en dat er het geld daarbij loopt. Bewoners zelfs stellen hun vaststelling voor de gemeenschap vast. Ik ben verbod voor zelfsturing van dorpen en zeker als de gemeenten groter worden. En dat betekent ik echt dat de regeldruk voor ons dorpen en ons verenigings dat die bot naar beneden moet. De oerheid kan die regeldruk verminderen. Vrijwilligers hier in ons dorp en overal hebben nooit te mooi zien maar meer dan 200 regels van de drank- en horecawet, de arbo, de brandwacht en weet ik net meer. Waar mogelijk kunnen we die regels schrappen en eenvoudiger maken. En ik zeg het net zomaar, ik ben er elke dag in mijn werk. Ik had er een plan voor schreeuwen en dat heet het puntenplan voor het landelijk gebied en de dorpen. Succes voor leefbaarheid wordt vooral boekt als de oerheid de bewoners de ruimte houdt om de zaken zelfs op te pakken. Het geld is dan de bregen om het uit te vieren. De bregen als symbool van de leefbaarheid van het dorp.
hier ben we natuurlijk bij de Breger hier in werk hier. De grootste trok in de dik. En die wordt eigenlijk altijd nog wipt. En die wordt wipt toch de bij jou hier bekende Gert-Jan natuurlijk. Gert-Jan, kun je eens een keer Michel letten hoe stoot die Breger op en Deldorst? Ja, wel, ik wil je Michel letten. Zullen we er maar heen gooien? Ik wil hem wel even omheen gaan, ja. Nou, doen we dat dan even. Hoe doet dit dan al hier? Slagboomjes zijn naar beneden. Hij zit in een auto komen, dan gaat die nog op het dak liggen. Maar we goed zijn ja, dat je de auto's net omkomen, nee. Ja, hier zit net volle techniek aan, hè? In die kast zit een soort computer, die regelt alles. En die bezinnen sto, Gert-Jan. Ja, ik hoor maar hier op één knop te drukken en dan redden hem wel. Het is helemaal computer gestuurd, heb ik nog wel in de gaten. Ik druk op een knopje en hij redt hem wel. En dan gaat hij green lachen, maar als je weet trof varen. Maar Grauw had altijd voorrang, denk ik, net. Meestal al. Ja, maar dat is alles af, net. Altijd zo. Nou, ik hoor de slatraad zelf uit. De techniek zit hier eigenlijk van niks, Gert-Jan. Hè? Ja, je zit een soort computer in en die regelt alles. Dit is wel helemaal dienbrengen, hè? Ja. Ik vind het mooiste wat er is. Was het nog naar onder? Ja, ik ga nog naar beneden. Hoe hij staat hier? Onder de knop te drukken, dat ding redt hem wel. Dat is een knop, dat is twee knopjes. Hier met pieltje omheen en hier met pieltje onder. Een noodstop, nou dat is... Nou, toe. Werkt er nog ergens? Ja. Ja, dan gaat er weer verder. Ik ben even bang dat er een mum horen zo. Ik nee, maar dat jakker wel eens. Oké. Dan heb ik je vanmorgen vragen van hoeveel boten heeft hand dat weer in. We zijn nu 3 uur verder. Hoeveel heeft nou hand? Alles maar elkaar de hele dag? Joh, ik ga zo nummer 12 gaan. 2 boten, joh. Heel rustig. Met water vind ik dat mooi, hè? Nee, maar zo... Maar het is te fris. Dan gaat het nooit de del. Die bomen omheen. Zo snel mogelijk. Zo snel mogelijk. Ja. Nou, als je 20 keer op een dag door of toch 40 keer, dan is de tijd avanceren. Ja, oké. En de auto's rijden weer verder. Alle kanten uit. En de dik is weer leeg. En de boot is weer voort. En Gert-Jan, die auto met Del, die wacht op het tweede boot. Ze kunnen over komen schuiter. Aan tafel zit ik met Mirjam Timmer en Johan van der Veen, het oude Twars. En dat is wel een heel mooi plaatsje om hier te geren. Nou, weer even zat te zien. In Wergen. Ja, toch? Welkom. Welkom. Je bent het succesvolste PRC's maar van Wergen op muziekgebied, mag ik haast wel stellen. Waar besto, een geweldige nummer 1 hit, daar is maar begonnen. Daarna de CD Stream, het Platina Helle. De Benelux hij hem helemaal oeladen, steeds maar de naam Twars. Als je hem nou even waarom joggen, hoe weer dat? Ja, geweldig. Het is ja, ongelooflijk wat je allemaal meemaakt. En dat besef je pas later als je dan erop terugkijkt. Tenminste, heb jij dat ook? Ja, absoluut. Dat ja, je, ja. toen, Echt, want dan gebeurt het zomaar. En dan ga je naar België, je speelt overal. Ja. En dan is het zomaar in één keer. Team F Award hebben we nooit gekregen trouwens. Maar, maar dat... God. Ze is er nou Jet misschien. Maar Mirjam, Johan, wat weer nou juist Jim formule? Dat Jim zo geweldig populair weer op dat stuit. Ja, ik heb geen idee. Wij binnen natuurlijk Muis Twaan ben we al van ons vierde eigenlijk al bevruinen. En dat, ja, ik denk wel dat dat heel erg mooi helpt. Ja. Dat je elkaar zo goed kennen. Ja. En ik denk dat dat, ja, dat wil maar te maken. Dat heeft de bijdrage leveren, steeds maar. Toch ben je in 2003 ben je uit elkaar gegaan. Je interesses weer wat andere kanten nu steeds maar. Ja, het was heel druk geweest. We hadden zoiets van, nou, we willen gewoon... ja, het klinkt wat oudwijverig, maar we wouden gewoon even rust. Ja. En het was zo druk geweest en dat is heel moeilijk voor te stellen. Oké. Maar ja, toen zijn we even gestopt. Ja, nou, op dat moment misschien een hele verstandige keus. Hè? Ja. Toch, door is proberen Mirjam om onder de naam Mir verder te gaan. Ik had het bezocht. Door heeft het bezocht. Heeft een mooie cd heeft al leveren. Hartstikke leuk. De heeft geerwerken met John Kerr van The Simple Minds. Jim Kerr. Ja, Jimmy. Ja. Jim Kerr. Ja. En toen op een stuit betocht je hem van we moeten toch maar weer even te geren. Ja. Ja, dat klopt. En dat ging niet helemaal zoals gepland. We kwamen erachter dat het niet helemaal ging zoals het moest gaan. Nee, Johan, dat blijkt ziekte wezen. Ja. En net een griepje, maar best wel wat slimmer onderhand. Ja, het slag niet meer, het jong slag niet meer. En
ja, we hebben steeds, hoe kan dat nou? Ja, maar zangles, dat hebben we nooit gehoord. Nee. En we hebben steeds van, ja, er is gewoon te horen. En nou, toen bleek dus dat er zenuwziekte is. Ja. En die taaste alle zenuwen aan. Ja. Dus ik mis stemband. Ja. Ja. Dus. En vervolgens, Mirjam, heeft zei van nou, ik probeer die Ruud Wilters even te tippen. Want ik heb al een nieuwe Johan broeken. Ja. Op Ja. zoek naar Johan. Ja, op zoek naar Johan in plaats van op zoek naar Jozef. Dat was natuurlijk een grapje, maar Ja. hartstikke leuk. Hoe komt Ik dat? dacht, nou, goed. Ja. En, Maar- dat is Joost Wurden, hè, om een kwart keer. Joost Bloemendaal inderdaad. Heeft er eigenlijk een stem in, hoor, Johan? Ik zit zit in de jury. Ah, dus, juist. Met Ja. Jacques D'Ancona. Ja. ja, Oké. ja. Nee, weer echt heel leuk. Juist. En dat is, Joost is dat Wurden? Ja, Joost is het win, maar het viel gewoon net goed. Nee. Had ik naast me zorg, dan wil ik Johan zien. En Johan is onvervangbaar, zeg maar. Johan En, is onvervangbaar. Ja, en En toen dus dacht heeft ik, door dat heeft besloten om alleen nog 40 keer met Twarres. helemaal alleen. Helemaal alleen nog. Nou, niet helemaal alleen. Ik heb natuurlijk wel een band, maar Tuurlijk. en achtergrondzangeres en mensen in de band die zingen ook koortjes mee. Dus ik ben niet alleen, maar het is nu niet met Johan, maar dan voor Ja. Johan. Oké. En door Hester volgens mij ik een nummer op componeert, denk ik, op de situatie zou waarom verlangst volgens Ja. mij. Nou, het album komt in september uit. Er staat ook nog een ander liedje op. Dat Ja. heet Benjamin. Dat is echt over Johan. En dit is een liedje. Het is echt een vrolijk lied, een leuk lied. Juist. En het Het hiet de zingt juiste lekker snaar. weg. Ja, de Hiet de juiste snaar. En die mooist je raasten te bedden brengen. Jee. Beide, hartstikke bedankt dat je weer even te keren aan tafel zitten wonen. Is Graag Ik ga natuurlijk verder naar de man die zo goed is in mollevang. Maar voor het publiek is het misschien nog wel even aardig om te jaren dat Mirjam Joet Jiddy is. Nou ben wij natuurlijk juist er enige, Matthijs, bij het GPS-systeem en bij zwaarjachten. Maar ik wil graag even dat we wat voortgang krijgen in dit verhaal. Want meestal mensen langzamerhand wel eens nieuwsgierig hoe het systeem wel werkt. Nou, meneer de presentator, dat laat ik een beetje aan jouw vraagstelling natuurlijk. Want zo komen we nooit een stuk verder. Krijg ik de juster en jij juster. Maar ik zal even de gang erachter zetten. Nou, het is heel simpel eigenlijk. De klemkes zitten aansluiten op dit apparaatje. Ja. Het werkt hartstikke simpel in principe, om het te maken wat moeilijker. Mhm. Dit apparaatje stuurt een signaaltje naar de zender. Ja. De zender gaat naar de satelliet. Satelliet die jouwt een signaaltje op mijn ontvangerke. Oké. En dan weet ik precies waar de klem sprong en of er wat in zit, ja of nee. Oké. En ik heb vanmorgen, ik ben weer 6 uur over uit, heb ik rondom in de provincie, ik heb overal klemdeel zetten, Ja. een stuk of 20, 12. Dus het is nog wat eigenlijk een test. Dus test. En nou, zoals juist ik, er zit een temperatuurmeter onder. Dat op het moment dat die... Ja. Ja. Ik zeg het al, klemsectie. Hij doet het. Een prachtig systeem. Matthijs, bedankt. Wij zullen die morgen even zelfs. Wij zijn tegenbereid natuurlijk werd we morgen maar komen. Nou, ik zit je hem vertellen. Dat zit je hem zeker vertellen. Ik ben bereid op bouillon ik vet is. Dat de jeugd de toekomst had in werk hier. Beuk hem op zijn best. De mol had die mot binnen. En muziek. Ja, dat hebben we morgen van vergeven. Maar nou hebben we Twarres. Maar het nummer, de juiste snaar. Toen ik dat zeg, wist ik nog net dat ik voor eens af volle vielen zoek. Na lange tijd ben ik nou wist dat ik de juiste keuze maken ga. Dat is de beste helft van mij. Nee, ik ken echt net zonder Dat is van mij en is van mij. Dat is mijn leven, is mijn feit. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als nou altijd net mijn leid is, dan word ik nog steeds van mij. Dat ik dat in mij zocht. En ik vind het goed
het net meer wil. Maar onze band is net meer voort. Wat tussen ons is, dat gaat nooit kapot. Du bist de beste helft van mij. Nee, ik kan echt net zonder daar. Du bist van mij en ik van mij. Du bist mijn leven, bist mijn fijn. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als we altijd met mij is, dan word ik nog steeds van mij. Dat ik dat in mij zocht. Oh, en ik weet daar goed. De Marie van mij is van de lekker. Oh, die weg. Oh, en ik weet daar goed. De Marie van mij is van de lekker. Stond die weg. De Justus daar in mij. De Justus daar in mij. Du bist van mij en ik van mij. Du bist mijn leven, bist mijn fijn. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als du altijd